Yo, hallo iedereen, welkom. Fuck, wat hadden we de vorige keer gedaan? Deze man hebben we gevonden. Dat was wel eng. We gaan denk ik verder met het mysterie. Dus dit. Oh. Wat de... No! Oh. No! Oh, wacht, dat is een code. Yes. Dit. No! Yes. Daar. Oh, what the fuck? Oh. Ik weet niet aan wat voor drugs ik nu zit, maar zit hier een manneke, een lekker astronautje. Ik wou vroeger altijd astronaut worden. Dat leek me wel sick. Ik wil nog steeds wel een keer naar de ruimte. Nobody cares. Smeer, stinkbom. Ja, zie hem dan. Smeer kijken dan naar mij. Ik ren nu ook... achter een random man. En stel je voor dat deze gast me nu gewoon ontvoert of zo in een wit busje. Viespeuk. Oh, kleertering. Oh, ja. Oh, ik ga zo zwaar dood, jongen. Oh. Oh, waar zitten we in? We zitten echt in een kubus. Een hele mooie JPG. Heb ik een JPG-afbeelding? Blijkbaar... Ze hadden echt flink te spelen, want het was gewoon een verrotte krothuis. Ik ben die sportman. In een zieke villa. Mensen, welkom weer bij een nieuwe Pure Luxe video. Dan gaan we een villa bezoeken van een zeer markante man. Het ziet er wel een heel mooi uit qua spel. Kijk dan. Oh, dit zonnetje. Er zit dan een krijzende krot of zo van Harry Potter. En we gaan even dit mooie krijzend krotje binnen. Oh, mooi krijzend krotje. Oeh, dit is een heel oud krijzend. Oh. Riet, wat is dit? Dit werk. Oh! Oh, jezus. Wat? Ik ben... dit is... Oh. Huh? Waar ben ik? Ik ben... Helemaal aan de waar. Huh? Wacht. Huh? Moet ik de juiste kamer zetten? Dat lijkt me niet dit. Dat hadden we net. Dit. Godsam, ben ik toch goed in het spel. 10 seconds later. Dat is dit. Haal Sky uit met mij, joh. Ik moet dit overnieuw doen. Dit huis is denk ik echt vervloekt, jongen. Dit was dit. Floten. Lijkt me deze. Kaak. 3x scheepsrecht. Kaak, kaak, kaak. Fout. Shit. Oh. Kloten. Hier kan ik het wel achterhalen. Dus dit kamertje. Ja. Oké, dit lijkt me dat hier deze is. Ja, en hier was toen dit. Ja. En dit kwam uit op zo'n wannabe woonkamertje. Even kijken. Lijkt dat een beetje op hier? Nee. Ik kan het hiervan gaan. Ik kan ook voor deze. Ik ben heel zo aan het twijfelen. Kak, nee. Oh! Wat een stom kuthuis! Wat een achterlijk klotenhuis is dit. Ik snap hier echt... Dit is puur... Ik heb geen... Hoe noem je het? Ruimtelijk inzicht. Oh, dan moet ik dit... Oh, dit moet ik echt helemaal overnieuw doen. Oh, dit was niet eens mijn bedoeling. Godsam, ben ik toch goed in het spel. Kijk, dit is het. Oh, shit! Dat is een hoofd! Hier voel ik me niet echt op mijn gemak. Kijk eens, jongen. Goddomme, dat is gewoon mijn huis. Wacht, nee. Als het helemaal niet verlaten, afgebroken is. Ik zei het een beetje verkeerd. Oh, wacht. Oh. Wat hoor ik? Is er een veugel? Hoe kan ik die... Wat gaat zo volgens mij? Ah! Wat is dit? Ah, ik wil uit het witte licht. Oh, what the fuck gebeurt er allemaal? Dit is echt één bijzondere aflevering. Oh, daar is het huis. Oh, ik wil terug. Ah! Ik wil terug. Nee. Ik word... Oh, ik ga zo dood. Oh, kom op. Ah, nee.
Ga weg, ga weg. Rot op, rot op. Rot op, rot op, rot op. Stop. Het is toch niet leuk inpraten. Ga nou weg. Go, go, go. Ik zie het huis. Waar ben ik? Ik weet niet meer waar ik ben. Ik word echt getipeerd naar random locaties op de map. Ah, stop. Stop. Ik krijg hier serieus kippenvel van. Oh nee, ik wil weg. Oh, dit vind ik niet chill. Kijk, ik zie al die doorns, jongen. En die horns. Ja, dit is witchcraft. En die shit. Ik heb hier niks mee te maken. Ik kan hem boeken. Ik kan hem boeken. Ik kan hem boeken. Go, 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 go. Waarom gaat dit niet weg? Oké, misschien moet ik er toch in. Maar ik weet het niet zeker. Ik ga er wel heen. Wat is dit? Gadverdamme, allemaal witte, smerige, stoffig spul in mijn gezicht. Wat... Gadverdamme, Jezus Christus! Waarom roept iemand mommy? Zit iemand daarin, jongen? Ik weet niet waar ik ben. Ik ben echt in the middle of nowhere. Oh, de kleren. Oh, dat is een kerk. Oh, het is een smiley. Kijk hoe happy. Ik wil wel even in de kerk gaan. Want de kerk is heilig. En kijk of ik die toren in kan. Amen. We gaan even bidden. Even editen. Zet even een christelijk non-copyright muziekje. Dan komt het helemaal top. Oké. Waar is jouw biechtokje? Oké. Vader, kunt u het me vergeven voor de zondes die ik heb gebracht? Het was mijn bedoeling niet eens om hier te komen. Ik ben hier toch gekomen, helaas. Kunt u me alstublieft verlossen hieruit? En me gewoon weer terug naar mijn oud leventje, naar mijn vrouw, mijn kinderen, mijn kleinkinderen. Kunt u alstublieft me ons daar terugbrengen? Kunt u me daar alstublieft terugbrengen? Dank u wel. Amen. Dus dan met de handen maak ik dit met het gezicht. Volgens mij... Er is überhaupt niet zo ding hier. Dit is echt volledige duisternis. Oeh, ja, nee. Ik kan hier niet naar boven, ja. Nee, dat wordt hem niet. Ah, jammer. Ik vond het weer leuk om dit te doen. Ja!